Wij moeten een heel soort verdwaan. Ja. Je moet net stilzitten. Dus, stilzitten, dat is ik net zijn. Het pand opknapt en hij voorgevel van kregen. Maar ja, dat jouwt voor geen meer omzet. Maar het beeld is wel heel anders en ja, voor de toekomst is dat clear. In Driels maakt het Jelle Schreur van het Wapen van Eilstheim op voor een nieuwe dij om toeristen te ontvangen. Al binnen er nog wel kamers vrij, crimineer je wel de eigenaar van de stadsherberg net. Je moet altijd weer nieuwe dingen uitvinden en daar moet je wel bovenop staan. Je moet er wel, nou ja, de e-bikes hebben we nou te verhieren en die hotelkasten die blijven sliep met een fiets bij verhieren. Dus het is een combinatie van alles. Op deze familiecamping in Appelskeer gaan ze mei toch de fietsvierdaagse deze week een ridderlijke bezetting. Al is er altijd nog wel een plakje vrij. De koude, reinige maaitijd binnen ze nog net vergeten. Mensen die kwamen en na een dag of 2, 3 kwamen ze eigenlijk tot de conclusie, we gaan weer naar huis. Mensen die kwamen op de fiets weer terug, zelfs met handschoenen aan in juni. Dus ja, dat is gewoon niet best. Bij koepelorganisatie Toeristinfo Friesland in Ljouwert bevestigen ze het beeld dat de meeste Friese recreatiebedrijven het minder-vastseizoen, net sinds het mooie waar van nou, nog inheljen. De hotels, ja, die hebben gewoon een vastseizoen en het hoogseizoen heeft hij nodig. Dus ja, die ben er iets minder rooskleuriger over. We hebben in Nederland natuurlijk heel veel kampeerplaatsen, eigenlijk hartstikke veel kampeerplaatsen. Dus het is niet zo dat het direct allemaal bomvol zit. Al mei 2013 net de boeken ingaan als een top hier. Het hitte waar maakt het wel dat de ondernemers in de recreatieve sector een stuk enthousiaster binnen als vaak in de simmers. Alles werkt en het is vrolijk en het is vreurig. Aan de andere kant is het natuurlijk zo, je weet als je hieraan begint dat je ook rustigere periodes hebt. En ja, wij zijn natuurlijk heel erg afhankelijk van weer, maar ook van economische invloeden. En ja, dat is maar net op welke manier ga je daarmee om. Nee, voor mij is het niet iets om te zeggen van nou ja, dit is nou een reden om depressief te worden, om het maar zwaar uit te drukken. Nee.